Mijn naam is René Tepas. Ik sta hier met Lise Kop, de kipster van Ajax. Dag Lise. Hoi. Dat kun je toch wel op een aardig seizoen al kijken. Nu net bij Ajax begonnen. Hoe bevalt dat? Ja, ik heb het hartstikke naar mijn zin. Het is natuurlijk bij mij in de buurt. Dus super naar mijn zin. En natuurlijk mijn Nederlands elftal. Echt heel leerzaam eigenlijk allemaal. Ja. En goede dingen. Dus. Je komt uit de Zaanstreek. Ja, geboren en getogen. Ja. Wormerveerder of Zaandammer? Nee, geboren in Wormerveer. Oh, Wormerveer kijk. Ja, ik woon nu in Wormer, maar... Aan de andere kant van de Zaan? Ja, nu aan de andere kant inderdaad. Al op een heel jonge leeftijd begon het voetballen bij Fortuna Wormerveer, hè? Klopt, ja, om vierde denk ik. Ik denk eigenlijk om op het moment dat ik kon voetballen, ben ik gaan voetballen. Altijd al zo gewild? Of je ouders of je vrienden? Ja, mijn vader en mijn broer voetbalden bij Fortuna, dus ik ook eigenlijk. Zo eigenlijk ben ik begonnen. Het is een beetje als rechtsbuiten, totdat je de keepershandschoen wel aantrok. Ja, klopt. Eerst rechtsbuiten, ja. Toen dacht ik, kan maar beter gaan keepen. Nee, ik heb echt nog best wel lang gevoetbald. Ja. Tot D'tjes, denk ik. En toen moest ik toch gaan kiezen. En ik merkte dat ik wel goed was in keepen. Dus eigenlijk was de keuze wel snel gemaakt. Ja. Nou, ik weet eigenlijk niet hoe het is gegaan. Ik denk heel vroeger dat ik in eetjes zat of zo. Dat zei, nou, Lies, ga jij maar een keer op goal. En ik vond het eigenlijk wel leuk en ik dook gewoon voor de bal. Ja. En gewoon, ik was niet bang. Dus dan merk je dat het al goed gaat. En ik vond het ook wel leuk. Dus eigenlijk is het denk ik gewoon zo gebeurd. Ja. En toen ben je even naar de dijk gegaan. Ja, naar de dijk. Kun je dat nog herinneren? Ja, dat is 2 jaar geleden denk ik alweer. Nog niet eens zo lang. Nee, nog niet eens zo lang. Ja, echt superleuk gehad. Ja, in combinatie met CTO. Dus veel wedstrijden kunnen doen met de jongens op hoog niveau. En ik denk dat ik tot een beetje bij de jongens heb gevoetbald. En ik heb daar gewoon heel veel uit kunnen halen. En ik denk dat dat mij ook wel een betere keepster heeft gemaakt. En, toch wel? Ja, zeker. Het is fysieker. Ik denk toch nog een hoger baltempo. Ja, het is iets anders, maar zeker een hoog baltempo. En je wordt gewoon gedwongen om echt scherp te zijn in elke wedstrijd. Omdat als je daar niet vol je duels in gaat, dan kan je geblesseerd raken of wat dan ook. Dat heb je natuurlijk nu ook, maar het is echt wel... Vergeleken CTO was het wel echt een tandje meer. Is dat ook het moeilijkste van het keepen? En wat vind je het leukste van het keepen? Leukste van het keepen? het kan niet altijd in je voordeel zijn natuurlijk. Kijk, de ene wedstrijd ben je de held en de andere wedstrijd. Het is of je doet het heel goed of je bent het niet. En dat vind ik wel heel mooi dat het gewoon... Ja, natuurlijk kan het ook wel dat je denkt, waarom ben ik in godsnaam keepster geworden? Maar dat vind ik echt wel het mooiste ervan. Dat het eigenlijk 2 hele verschillende kanten heeft. Ben je eigenlijk gescout of heb je gewoon aangemeld voor de CTO? Nee, ik heb me eigenlijk niet aangemeld. Ik denk dat ik eigenlijk niet eens voetbalde. Maar ik heb een tijdje geskiet. Toen was het eigenlijk om Nationaal onder 15. En toen zei ze, wil je bij ons aansluiten? En zo ben ik eigenlijk een beetje erin gerold. Dus wie weet, anders had ik nu nog wel eens skiën. Ja. Maar, dat is weer heel wat anders. Ja, dus onder 15 was mijn redding. Ja. Maar liefst op de lange latten, dat kunnen we ook een keer zien. Ja, zeker. Nee, je mag nu officieel niet meer. Oh, nee, klopt. Nee, voetbal is gevaarlijk. Nee, helaas. Ik ben 2 jaar al niet meer geskiet, dus ik hoop binnenkort wel weer eens wat te kunnen gaan doen. Maar nu niet. En dan komt ineens een mooi telefoontje. Je speelt dan nog koud bij de CTO en je mag naar het Nederlands elftal. Ja, dat was ik mooi natuurlijk. Leuk verrassing. En ik trainde hard voor. Dus mooie ervaring. Ik leerde veel. Het is toch weer een hoger niveau. Ja, het is goed om mee te maken. En dan komt ineens Ajax. Was Marleen Molenaar als de kippen erbij om te vragen van, kom je bij Ajax spelen? Ja, ik had natuurlijk stage gelopen bij Ed Engelkes ook. En toen eigenlijk een gesprek gehad van, vind dat je het goed doet. Dus toen was het eigenlijk mooi, voor mij een mooie kans om te pakken. En zo ben ik eigenlijk hier weer terechtgekomen. Nu Benno natuurlijk als coach. Dus Benno was uiteindelijk die zei van, wil je... Komen, dus voor mij een mooie kans. En dan geeft je behoorlijk veel vertrouwen. Aardig wat speelminuten al gemaakt. Ja, zeker. Ja, in het begin natuurlijk al 7 wedstrijden kunnen keepen. En gewoon veel geleerd. En voor mij is dat natuurlijk wel goed op deze leeftijd om gewoon lekker te spelen en minuten te maken. En zo af en toe ook een wedstrijdje tussendoor te pikken. Ja, het is nu een beetje afwachten hoe en wat, maar dat zien we wel. Die staat hier gewoon een heel groot talent op keepersgebied hoor.
Ja, rustig aan. Beetje bescheiden. Ja, tuurlijk. Maar dat zie je ook. En ik denk dat je voor jezelf ook natuurlijk door hebt. Er moet nog heel veel geleerd worden en ervaring opgedaan worden. Ja, tuurlijk. Ik ben nog, ik vind dat verschrikkelijk als mensen zeggen dat ik jong ben. Maar ik ben nog wel jong inderdaad. En dat merk ik ook natuurlijk in mijn eigen spel nog. En dat is wel mooi dat je hier met veel internationals ook kan spelen. Gewoon trainen elke dag. En dat is al, gewoon, daar leer je heel veel van. En die dwingen mij ook om tot een betere keeper te worden. En die zeggen ook gewoon waar het op staat. En als er iets niet goed is, dan word ik daar ook op gewezen. En daar ben ik hartstikke blij mee. En, ik kan er gewoon nog heel veel uithalen. En zo dadelijk naar de Algarve Cup toe, hè? Ja, heerlijk. Het is natuurlijk als ik een mooi trainingskamp of een mooi toernooi ook om te spelen. En, een paar wedstrijden, dus ook wie weet. Gewoon hartstikke leuk. Ja, ik zie het wel zo. Ik laat dat een beetje om me afkomen. Tot slot Ajax naar de play-offs. Nou, dat was nu al lang en breed duidelijk. Kampioensronde. Ja, nu is het maar een strijd om de kampioenschap, denk ik. Ja, zeker. 2.8 op Twente. Maar we gaan gewoon positief door en gewoon ons eigen spel spelen. En dan komt het goed. Maar wat wil je nog meegeven aan de luisteraars die luisteren? Denk, yeah, Lisa, kop! Dat is moeilijk. Moeilijkste vraag om het eind. Nou ja. Heb je een motto? Heb je iets leuks wat je meestal... wat doe je in je vrije tijd verder nog? Ja, dat is een goeie. Ik wil echt gaan studeren. Maar nu doe ik wel wat cursussen, maar... Ik wil echt gaan studeren. Dus voor dat ze een beetje plezier maken met vriendinnen. Belangrijker met speelsters die nou aan het sjouwen zijn. Zeker gewoon leuke dingen doen. Maar jij hebt ook aardige koffers vol. Ja, toch altijd voor de zekerheid extra spullen mee. En als keeper moet je toch altijd mee. Ja, heb je toch dat je schoenen, handschoenen extra? Allemaal dubbel. Dus, slim. Hey, hartstikke bedankt, hè? Top, jij bedankt.